146. Momentje zo. Oké, goed. Oké. Zijn? Nee, ik zou niet zeggen zijn. Ik hou me bezig meestal. Zitten, niets doen, roken, zijn. Maar meestal ik doe het. En je bent er blij mee? Met die baan? Ontzettend blij. Ontzettend blij. Met live muziek het is eigenlijk zo dat de inkomsten zijn heel onstabiel. Dus één maand heb je veel geld, de andere maand heb je niks. En als je hebt een drukke maand, dan geld gaat gewoon zo. Je leeft als een koning die maand. En de volgende maand als een kerkmaus. Het is ook prettig voor je verblijfsvergunning, denk ik. Ja, ook, zeker. Want is het lastig? Wat? Buitenlander zijn in Nederland tegenwoordig? Nee, het is fantastisch. In welke zin? Ja, ik kan... je hebt veel persoonlijke vrijheid. Daarom namelijk, ik denk veel buitenlanders komen hier naartoe, omdat ze hebben gewoon geen geheime politie achter zijn rug en dat soort dingen. Mensen komen voor dat soort redenen, dus hier is vrijheid. Want waar kom je vandaan? Odessa. Odessa. Ja, in Oekraïne. En ja, de helft van mijn leven is daar. Je bent daar geboren? Ik ben hier geboren en ja. Naar school gegaan? Naar school gegaan, alles. En toen was het nog de Sovjet-Unie? Ja. Het is in 78 dat ik wegging met mijn familie naar Australië. Naar Australië? Ja. Kon je weg dan? Was niet makkelijk. Maar uiteindelijk lukte het. Want? Nou, het is... toen het was een soort immigratie via Israël. Oh. Amerikanen konden zeggen, als jullie laten de Joden niet weg, dan krijgen jullie geen graan, bijvoorbeeld. En Rusland toen was afhankelijk van Amerikaanse graan ook. Dat Russische graan ging naar Angola en Mozambique en naar Cuba. En wij moesten in een rij voor brood staan. Half brood per persoon, niet meer.
mij betreft, ik ben een nachtportier bij de Klinker, ik ben geen muzikant. Tenminste in Holland. Buitenland ben ik een muzikant, maar in Holland niet. Het is niet de bedoeling dat je kan als muzikant overleven in Holland. Behalve als je bent voorbereid van alles spelen. Ik heb gekozen alleen maar dat soort muziek spelen en niets anders. Maar hoe omschrijf je je eigen muziek dan? Vrolijk? Ja, bruiloftmuziek, Joodse bruiloftmuziek, ja, dat is hem. Wat dan ook, Joods of niet Joods, bruiloftmuziek betekent dat je moet voorbereiden te spelen 2-3 dagen, omdat bruiloft is 2-3 dagen. Dus, en muzikanten, Hollandse muzikanten meestal, ze moeten weten vanaf hoe laat tot hoe laat spelen ze, anders ze voelen zich niet lekker. En daar heb ik een verschil van meningen. Omdat ik denk als een muzikant, ik kan wat dan ook geld vragen, maar één ding dat ik vraag niet, wanneer zijn we klaar? Maar doe je jezelf dan niet tekort? Dat vraag ik me dan ook af. Ik ben veel meer selectief voor wie maakt het muziek. Wie maakt het muziek voor? Ja, maar je maakt toch vooral muziek voor jezelf? Voor mijzelf, ja. Maar als mensen vragen mij voor hun te spelen, Ja. soms vind ik het leuk voor deze mensen te spelen en soms niet. Er is een zeg maar, bedrijfsleven die heeft altijd aanbod voor muzikanten die moeten met witte overhemden en zwarte pakken en op tijd en nuchter. Maar dat soort dingen vind ik niet leuk te spelen. Tegelijkertijd, ze betalen altijd op tijd en ze zijn helemaal strak en netjes, maar de enige criteria is zachtjes spelen, jongen, zachtjes, zachtjes. Omdat mensen moeten over hun zaken daar praten. Hoe heet die band die hier aankomt? Het Viennitse Blaasorkest. Hoe ken je deze band? Ik heb deze band voor het eerst gehoord op een verzamel-cd, Doirus geheten. Ik geloof dat het generaties betekent. En dat was een cd met allerlei verschillende klezmerbands. Amerikaanse klezmerbands, Nederlandse klezmerbands, Duitse klezmerbands. En opeens zit daar zo'n, die cd staat daar zo'n groep tussen die een blaasorkest uit de regio Vinnitsa, Oekraïne. Dus dat vond ik meteen heel interessant. En er staat dan bij het nummer Vrijlik, gearrangeerd door Sergej Koncharuk. Nou, vrijwel onbekend. En een heel archaïsch, beetje blechmuzikerachtig geluid. Wat daar op die cd wordt gepresenteerd als een vorm van Joodse muziek uit de Oekraïne. En dat vond ik gewoon zo interessant. Dat ik eigenlijk meer van die band wilde weten. In Amerika is klezmer op een gegeven moment er zijn heel veel emigranten naar Oost-Europeanen naar Amerika gegaan. En daar heeft die muziek zich heel erg geassimileerd en is het eigenlijk bijna tot een soort tot de Jiddische swing verworden. Eind jaren 70 was zeg maar de derde generatie, vaak kleinkinderen van die immigranten, die waren gewoon benieuwd of er achter die swinglaag, of daar misschien nog een oudere laag te vinden was. En jawel. En dat bleek dus zo te zijn, maar dat is een enorm ingewikkeld zoekproces, omdat die cultuur natuurlijk daar niet meer bestaat in Oost-Europa. Dus via heel veel luisteren naar oude opnames en via interviews met enkele nog levende immigranten die nog zeg maar die oude praktijk hebben meegemaakt, komen zij steeds maar achter hoe dat daartoe gefunctioneerd heeft. En hoe het geklonken moet hebben. Ja. En dan blijkt zo'n Viennitse band, die blijkt dan echt hier de oude toon. Ja, nou die blijkt dus in elk geval muziek te maken die zij vrijelijk noemen. Dus dat is zeg maar een stukje in die puzzel. En daarom leek het mij ook zo interessant om zo'n groep dan hier naartoe te halen. Ja.
над тою рікою, мов брат із сестрою, засіли, родились з тобою, над тою рікою, на світ ми родились з тобою. Від раннього ранку до темної ночі шукав я червону калину, любив карі очі і чорні брови, кохав молодую дівчину. За синє море залишив свою Україну. Ik ben nu bezig met een groep van muzikanten die zijn opgegroeid in een gebied waar vroeger, een paar generaties, ja, voor de oorlog, die muziek was gespeeld door Joodse muzikanten, maar tegelijkertijd die muziek gebleven in die gebied. En nu het is gespeeld door Oekraïnse muzikanten, omdat er zijn niet veel Joden in die gebied, misschien geen Joden. Maar deze muzikanten spelen die muziek zoals het hoort. Het is niet perfect, er zijn foutjes af en toe. Soms de muzikanten zijn een beetje dronken. Soms het is, maar het is levend. Voor mij het klinkt levend. En daarom ik ben heel persoonlijk betrokken bij deze groep. En ook ze zijn hele lieve mensen. En je bent heel persoonlijk betrokken bij die muziek. Ja. Het is jouw muziek. Ja, het is mijn muziek, maar... Je speelt klezmer, Ja, het liefst. Ja, ik speel het liefst klezmer omdat die ken ik van mijn jeugd. Niet alleen omdat je het kent. Je hebt het lief. Deze mensen spelen het goed. Deze mensen spelen het heel goed. Dus, nu ik moet ze als een chauffeur en tolk overal Groningen, Antwerpen en Utrecht begeleiden. In hoeverre spelen zij nou eigenlijk Joodse muziek? Zijn ze zich daarvan bewust? Ja, ze zijn wel bewust dat het is Joodse muziek, maar... Maar is het Joodse muziek? Of is het eigenlijk toch gewoon boerenmuziek uit de Oekraïne? Nou kijk, dat soort puristische benaderingen, ik wil ook niet te ver laten gaan. Omdat wat mij betreft, de Joodse muziek was ook mengeling van verschillende stijlen. Ik heb geen bezwaar voor het feit dat ze zijn geen Joodse muzikanten. Omdat Joodse muziek, zoals... Momentje. Ja. Joodse muziek zoals ik ken, spelen ze heel goed.
Ik zing, ik ben een zanger. Ik zing melodieën die zijn wel klezmer, maar technisch gesproken, ik zing geen klezmer, omdat klezmer betekent alleen maar instrumenteel. Dus technisch gesproken, ik speel geen klezmer. Ik zing Joodse liedjes. Omdat die liedjes zijn over de Joodse samenleving, die is heel typisch in Odessa. Odessa was wel een Joodse stad. Elke derde mens op straat was Joods, tenminste voor de oorlog, net zoals in Amsterdam. Ik dus zing liedjes die zijn Joodse blues. Over de Joodse hoeren, dieven, maffia leven in een grote stad, zonder ghetto. Mensen op het platteland waren toch gelovig en ja, bruiloft en die vrouw voor de hele leven is geen andere vrouw. Terwijl ik zing over ja, elke dag andere vrouw. Ik was misschien de laatste in de generatie van dat soort mensen. Die waren wel Joods, ze hadden respect voor de cultuur. Ze herkenden zich als Joden, maar tegelijkertijd ze waren bezig met misdaad. Mijn oom was een bandiet. Als ik zing deze liedjes, ik zing over mijn oom of over mijn vader, over mijn grootvader. En waarom doe je het? Weet je dat? Vasthouden van het verleden? Eerbetoon? Gemakzucht? Het is een gevoel van macht misschien. Ik weet dat ik kan dat beter doen dan wie dan ook ander. Dat ik ken die muziek first hand. Ik heb die niet van boeken geleerd. Ik heb dat van echte mensen geleerd. Van echte muzikanten, mooie muzikanten, prachtige muzikanten. Dus. Met jou persoonlijk kan ik urenlang vertellen over mishandelingen en dat soort dingen. Maar voor de camera wil ik dat niet doen, omdat... Maar heeft dat niet te maken met je muzikant zijn, met de muziek, met je emoties die je daarin uitdrukt? Misschien. Met de soort muziek die je speelt? Is dat een hommage aan je verleden? Kijk, ik ben aan het begeleiden Oekraïnse muzikanten En je speelt klezmer. Ja, ik speel klezmer, oké, maar nu ik ga Oekraïnse muzikanten begeleiden, die spelen muziek van een volk die was vroeger in hun gebied 80% plus van de bevolking. Joods? Ja, Joods. En na de oorlog 0 dus. Begrijp je? En nu die muziek is gespeeld door de Oekraïners, omdat er zijn geen Joden daar meer. Op zich, dat kan heel dubieus gekeken worden. Maar voor mij zijn ze lieve mensen. Waarom moet ik op hun neerkijken als de moordenaars van mijn volk? Terwijl... Nee, dat vraag ik toch niet? Nee, maar terwijl hun vader misschien was gehuurd door de Duitsers om miljoenen Joden te vernietigen, weet ik veel. Weet je wat ik bedoel? Nee, dat snap ik niet. Nou kijk, die Joden waren geëlimineerd door Oekraïners. Feit. Ik ben nu dus bezig met Oekraïners die spelen Joodse muziek omdat de Joden zijn vermoord. Ja. Door de Oekraïners. Door het systeem toch? Systeem of niet systeem. Pogroms waren voor die systeem. Ja. Ook. De woordpogrom, de eerste pogrom was in 1895 in Chisinau. Vlakbij die gebied waar deze muzikanten komen vandaan. Ja? Kan ik hun verantwoordelijk... dus, Nee. zie je verbinding of nog steeds niet? Nee, daarom kan je best chauffeur en tolk voor ze zijn. Precies. Denk ik. Waarom moet ik op hun kijken? Nee, dat hoeft niet. Nee, Maar ik kan me voorstellen dat het waanzinnig lastig voor je is.
Kijk, het het is lastig niet, kan zijn, laat ik het zo het is zeggen. niet makkelijk. Je kan niet zeggen dat het is gewoon zo vanzelfsprekend. Juist. Je kan dat niet zeggen. Maar tegelijkertijd, en ik heb meegemaakt met dingen die zijn veel meer traumatisch dan dat. Op een hele directe niveau, tegen mij. Alleen maar omdat ik Joods ben. Wat doe jij nou hier? Ja, ga broodjes, Turkse broodjes met merguez maken. Ter aanvulling op het spektrek en dergelijke. Maar waarom sta je in de keuken van Alek? Ja, Alek is nu de Oekraïners aan het ophalen. Voor het afscheidsfeest. Voor het afscheidsfeest. Want het is wel leuk om het ook hier af te sluiten. En ben je tevreden over de tournee? Ja, more or less. Zijn zij tevreden over de tournee? Zij zijn echt in de mopjes. Ja? Ja. Dat is voor het eerste voor hun. Heb je nog iets gehoord over hun indrukken van Nederland? Nou, ik vond het wel heel bijzonder, want ik ben gisteren een rondvaart met ze gaan maken. Ja? Maar dan ga je opeens die dingen die hun opvallen. Dus dan zien ze een bakfiets en dan krijgen ze een slappe lach over een bakfiets. Oh Dat is ja. voor mij de normaalste dingen. Dat is wel... En ze moesten vreselijk lachen om die fiets aan kettingen. Ja, dat vonden ze echt onbegrijpelijk. Ik denk dat ze wel verbaasd zijn over dit huis. Omdat Alek hier in zijn eentje woont. Dat het groot is, bedoel je? Ja, want het huis waar zij wonen is in principe kleiner en dan wonen ze met z'n vijftig. Terwijl dit huis toch ook niet buitengewoon enorm is. Nee. Ik zeg dat het is hartstikke leuk voor mij om hun help te bieden. En de enige dat ik kan toevoegen is, ik hoop dat ze komen terug. Voor mij tenminste, het zou leuk zijn, maar ik ben zeker van Будем здоровы. Ah, weer. En wat zeg je dan in het Russisch? Будь мой, hey! Будь мой, hey! Будь мой, hey! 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 Запросили в хату, дали мені їсти, поставили бараболю, не луплину їсти. А я все дивлюся, де моя Маруся, а я все дивлюся, де ж та моя Маруся, а я все дивлюся, де моя Маруся, а я все дивлюся, де ж та моя Маруся.